Ik heet Jesse, wat doe jij? Wat doe jij, broer? Heet je Jesse of niet? Ik werd er altijd mee gepest. Ach, jongens. Ik ben de laatste tijd echt snel moe en ik heb weinig energie. Een hele goede morgen en leuk jullie kijken naar een nieuwe video, dames en heren, jongens en meisjes. Wat een dag. Ik heb lekker geëdit, ik heb al lekker mijn koffietje op en ik ga nu gelijk de auto in, want ik ga gezellig richting Gio. Ik heb net de artwork gekregen voor wat is er gebeurd en de artwork is zeg maar de cover die op Spotify komt, zeg maar het plaatje. En het is vet, jongens. Ik heb het laten doen door een grafisch designer en die heeft er echt wat lijfs van gemaakt. Ik vind het echt, elke keer zeg ik het, maar ik vind het zo irritant om dit allemaal tegen jullie te zeggen dat ik het dan nog niet kan laten zien. Omdat het is, ja, ik ga het gewoon nog niet delen. Maar ja, misschien moet ik het dan ook gewoon niet zeggen de hele tijd. Maar goed, ik ben gewoon de hele tijd zo hyped dat ik het met jullie wil delen wat er allemaal binnenkomt. En Carmel is nu bezig met de videoclip editen, dus het wordt zo dik. Maar goed, jongens, nog eventjes wachten. Nog iets meer dan een week en dan komt hij uit. 3 maart. Potjandori, zeg, wat heb ik daar zin in? Ik ben dus onderweg richting Gio en we gaan vandaag gewoon even lekker chillen. We hebben geen planning, maar eigenlijk is het altijd wel gewoon gezellig met Gio. En dan maken we altijd wel een hele leuke, spontane dag van. Dus richting Rotterdam. En ik moet natuurlijk ook eventjes tanken, want ja, ik heb nog maar 85 kilometer. En dat is niet heel, dat is niet best. Dat is niet best. Zo jongens, we zijn er. Het is druk. Och jongens, ik zeg het elke keer in de vlog, maar ik moet weer plassen. En heel nodig ook. Nou, we zijn binnengekomen hier in het buurthuis. Wat gezellig. Ja. Jelle is erbij. Hey. Jesse is erbij. Hoi mensen. Hé, we hebben 2 Jesses. Wat dan? Jelle is het. Jij heet ook Jesse? Ik heet Jesse. Wat doe jij? Wat doe jij, broer? Heet je Jesse of niet? Zeg wat je Jesse heet dan. Ik heet Jesse in brugklas. Ja, daarom. Oh. Jesse en Jelle. Ik was Jesse. Ik werd er altijd mee gepest. Nee, grapje. Hoezo? Hoezo ben je ermee gepest? Jesse is echt een kutnaam, want die guy van brugklas heet zo. Ja, maar dat was toch juist een compliment dan? Oh, weet je wel, je bent die Jesse toch van brugklas? Dat was toch juist een compliment? Het was een compliment, denk ik. Wat ik net ook al in de auto zei, we hebben eigenlijk geen planning, maar we gaan er vandaag gewoon weer een hele leuke dag van maken. Zeg je dit niet elke vlog? Ja. We hebben eigenlijk geen planning. Maar ik heb ook recht, bijna nooit echt een planning. Wat de fuck ga je doen dan? Gewoon niks, gewoon chillen. Maar zo. Dus? Ja, wat een hele leuke dag van maken. We gaan er alsnog een hele leuke dag van maken. Meestal begint onze dag pas rond een uurtje of 5. Ja. Vind ik. Ja, met leuke dingen. Dan ga je wat eten. Oh, die kat gaat erboven. Het is wel om 6 uur donker. That's me. Jongens, we hebben hier een fantastisch geweer met een tennisbal erin. Mag ik één keer schieten? Oké, niet in mijn hoofd, oké? Okay? Oh, zo koud, Hachi. Oh, maar zo hard is het toch niet? Ja, ga staan dan. Niet op mijn achterhoofd. En verder weg. Okay, ja? Ja. Oh, hij raakt dus hard, hoor. Gaat harder dan verwacht. Oh. Oké, nu op Jesse. Nee. Jawel. Nee. Jij staat hier ook voor de lol. Nee, trouwens, vanavond komt een single uit. Oké. Ja, jij hebt toch niet heel veel aan promotie voor mij. Ja, wow, hoezo? Die 2000 extra plays zijn wel nice, toch? Oh, zo tering. Hey, dat scheelt echt niet veel. Hey, zet jij je auto altijd zo asociaal neer? Hey, nee. Kom jij ook altijd asociaal zo bij door de auto heen kruipen? Ja, juist, leg, is dit nou voor haar? Laat mij eens met rust. Laat mij eens met rust. Tot zo. Oh, je. Jij belt er zo erg bij. Zo, wat een gezelligheid, jongens. Ja, hey, echt, hè? Hij vindt het ook leuk. Hey, nou ja, het idee... Gaan we nou bij je moeder eten, of niet? We? Wie zijn we? Ja, Vincent en ik komen ook. Hè? Huh? Wat? Wij gingen toch bij Louise eten vandaag? Ik ging ook... bij Marcel eten. Ja, maar... Kut, ja, nu moeten we hem ook wel uitnodigen. Ja, kut zo. Kut. Louis zijn nog echt van Jelle. Nee, pas erop, want mensen gaan echt haten in de comments als je aardig tegen mij doet. Ik kom aardig tegen jou doen. Ja. Louis had mij ook geappt, maar ik dacht dat het gewoon zeg maar één ding was. Maar jullie zijn ook allemaal. Ja. Ik kan mijn mouw open, ja. Nee, maar ik kan niet trouwens mee. Maar en is ze... Ik ga ons wel met Marcel even. Ik kan alleen dat als ze erop in wilde, maar... We wilden eigenlijk gewoon een stukje gaan rijden. Want Jelle die wilde even voelen hoe mijn auto was. Hé, man. Hij voelt echt lekker, man. Hé, Vincent en ik willen wel bij jou eten, maar ja, Jelle wil ook mee. Alleen, wij hebben niet zo zin in Jelle. Wat kunnen we best tegen hem zeggen? Kutvlogger. Oké. Oké, Jelle, tief even op. Oké, nee, dan zijn we eerlijk, ja?
Louise, dit kan je niet doen. Ja, en jij wilt mij toch veel liever dan Vincent? Nee, ik heb geen voorkeur. Dus je hebt allemaal kut. Kom jullie daarom elke avond doen? Ja. Wacht, ik kan die twee dingen tegelijk. Zo, die knetter is ook wel lekker. Ja, maar hey, hij is... Heeft jouw woggie dit ook? Ja, man. Hij is ook automatisch. Dus je hoeft niet eens te schakelen. Fucking relax, lijp. Nou, je wilde heel graag eventjes in de auto. Ja, dat was leuk. En wat is de reactie hierop? Ik vind het een leuke auto, een beetje een go-kart. Ja, echt hè? Maar ja. Ik dacht dat jij ging rijden, zeg maar. Nee, dat doe maar niet, want Jelle kan niet zo goed rijden. Jelle is een beetje, zeg maar, als Jelle rijdt, dan is het een beetje hetzelfde als dat je oma, die half blind is, gaat rijden. Ja. Klopt. Ik kan wel heel goed rijden. Ja? Ik denk dat ik mijn rijbewijs had, dan zat jij nog in de Pampus. Dat boeit me echt helemaal geen drol. Nee, maar dat denk ik gewoon. Snap je? Geen drol. Nee hoor, Jelle. Het is oké. Okay. Dat doet je echt wat, hè? Ik merk het aan je. Nee, man. Ja, weet je wat het is met Jelle? Jelle is zo makkelijk uit. Ja, als heel maar makkelijk. Als je lullig over hem zegt, dan betrekt hij dat zo persoonlijk. Ja, maar dat is ook precies de reden waarom je het juist bent doen. Dat is een beetje hetzelfde als mensen die gepest worden. Dat is, en ze gaan erop in. Die blijven je pesten, zeg maar. Ja, daarom is Gio vroeger ook zo vaak gepest. Ja, toen ben ik wel weer naar geworden. Oké. Hey, die auto, zou je die misschien even anders neer kunnen zetten straks? Doe jij even dan, kan je ook schapen rijden? Nee, ik rij alleen maar automaten. Ja. Of Ferrari's. Ja. Het ziet er een beetje eng uit. Ja. Of zo'n Walibi Friday Night persoon die in zo'n spookhuis staat. Met zo'n teddybeer zo. Tijd om weer naar huis te gaan. Het was weer echt een super interessante, leuke dag hier. En het was super gezellig. En Jelle heeft dezelfde jas als ik. Ja. Alleen jij krijgt alles gratis. Hè? Huh? Jij krijgt alles gratis. Ik moet kopen. Hey, dat is het voordeel van een influential jongen hier. Hey, het was gezellig, jongens. Meer influential jongen. Hey, jongens, later. Leuk. Later! Ja, we kunnen een dag ruilen van ons. We kunnen een keer een dag ruilen van überhaupt heel ons leven. Maar ja, dat is niet zo leuk, man. Jij doet ook niet zoveel. Ik doe ook niet zoveel. Oh ja, maar dan ben ik dus ineens een keer. Dat is wel gewoon fire. Je kan ook met Jelle ruilen als je wil. Ga gewoon een keer een dagje op kantoor zitten. Ja. Nou, hey, was gezellig. Hoi hoi. Jelle en Gio die gingen eten bij de ouders van Gio. Alleen dat is ook zeg maar nog een uur rijden, zeg maar helemaal richting Zeeland. Gewoon de andere kant op, waar ik dus niet moest zijn. Dus het was niet heel handig om daar te gaan eten. Dus ik dacht, ik ga deze keer eventjes niet mee. Een keertje. Volgende keer weer. Ik ga lekker naar huis, jongens. Maar eerst moet ik tanken, want mijn tank is helemaal leeg. Zijn we thuis. Ach, jongens. Ik ben de laatste tijd echt snel moe. En ik heb weinig energie. Misschien dat jullie dat ook een beetje aan mijn vlog zien. Maar ja, ik weet niet wat het is, jongens. Ik ben denk ook een beetje druk in mijn hoofd met andere dingen. Natuurlijk met die videoclip veel bezig geweest, maar ik weet niet wat het is. Maar soms heb je gewoon van die periodes, of ja, deze week heb ik dat al een beetje. Dat ik gewoon, het gaat allemaal een beetje moeizaam. Ja, misschien klinkt het allemaal een beetje onduidelijk, maar ik was net ook met Niek aan het bellen. En dan, Niek en ik kunnen trouwens heel goed praten over gewoon onze gevoelens en emoties. En of het goed of slecht met je gaat en... Dat is echt heel fijn. Heel veel jongens kunnen dat überhaupt niet. Die vinden het moeilijk om daarover dat soort dingen te praten. Maar zeker ook met Niek natuurlijk, omdat hij zijn vader was verloren. Je wilt gewoon met iemand praten daarover. En je wilt bij iemand je gevoelens kwijt en over dingen kunnen praten. Gewoon over dingen kunnen praten. Dat is het eigenlijk gewoon meer. Ik zou ook al tegen Niek, ik heb gewoon de laatste twee weken... Heb ik misschien ook gewoon veel aan mijn hoofd. Ook misschien met de videoclip en met andere dingen. En dan gaan we ook nog dan zo'n event organiseren wat echt super leuk wordt. En dan wil ik ook nog een hele leuke vlog voor jullie maken, maar dat lukt dan niet. En dan ga ik daar weer heel erg over nadenken. En nu zeg maar, dan ga je soms te geforceerd dingen vertellen. En dat vind ik gewoon echt niet leuk. En ik had er ook volgens mij de vlog die gisteren online kwam er ook over gehad. Van soms dan. En soms dan ben ik bijvoorbeeld aan het editen en dan denk ik ook van ja, Ik vind het ook gewoon zelf niet leuk om dit soort vlogs te maken. Aangezien het zeg maar... Soms gebeurt er gewoon echt oprecht helemaal niks. En tuurlijk, dat hoort bij een dag. En dat is ook heel normaal. Zeg maar, je hoort ook gewoon dingen dagen te hebben dat je soms echt helemaal niks uitvoert. Maar op het moment dat je vlogt, dan moet je iets vastleggen. En ik voel me eigenlijk soort van dan op dat moment, op dat soort momenten schuldig... Dat ik niks doe. Dat ik dan ga ik me daar rot over voelen.
dat ik denk van ja, ik wil eigenlijk gewoon een hele vette vlog maken. Maar je kan gewoon niet elke dag een vette vlog maken of presteren. En ik doe vloggen echt gewoon omdat ik het leuk vind. En ik heb YouTube eigenlijk altijd een beetje gewoon gedaan erbij. Omdat ik het gewoon als hobby, zeg maar. Maar ik liep er de laatste tijd gewoon een beetje tegenaan. Dat ik gewoon denk van ja, ik ben nu dingen aan het doen en aan het filmen die ik eigenlijk zelf ook niet heel erg leuk vind. Dus dan, ja, ik weet niet. Ik voel me daar dan soms gewoon een beetje rot over op momenten zoals bijvoorbeeld vandaag. Dat we eigenlijk niks hebben gedaan. We hebben eigenlijk niets gedaan. We waren gewoon een beetje bij Gio, een beetje kloten. Dat eigenlijk. En op dat soort momenten ga ik gewoon een beetje in mijn hoofd nadenken van oké, wil ik wel gewoon blijven vloggen of wil ik niet gewoon ander soort video's maken. Weet je, gewoon één keer per week echt een knaller van een video met een vette challenge video wat ik vroeger deed. Zoals overleven in de auto en dat soort gekke dingen deed wat ik vroeger allemaal uploadde. Weet je, dan ga ik gewoon een beetje nadenken en zo en dan ben ik op een gegeven moment, dan ga ik gewoon een beetje in mijn hoofd zitten. Maar dat is ook niet erg, hè. Soms is in je hoofd zitten ook het beste wat er is, jongens. En kom je op ideeën en kom je op gedachtes die je verder brengen en die je helpen. En ze zeggen altijd, je kan niet altijd pieken. Soms moet je ook even dalen om weer een nieuwe piek te bereiken. Dus zo zie ik het ook altijd een beetje bij dit soort dingen. Maar ik ga altijd een beetje in mijn hoofd zitten. Maar goed, ik wil dit gewoon even tegen jullie zeggen en met jullie delen. Dames en heren, jongens en meisjes. Ik heb lekker gegeten, ik heb lekker een filmpje gekeken. En het is tijd om lekker mijn bed in te gaan, jongens. Morgen komt er geen vlog online, aangezien ik morgen de hele dag de studio inga samen met Lassa en een schrijver. Ja, kijk, ik zou bijvoorbeeld mijn camera mee kunnen nemen en dingen kunnen filmen. Alleen dan ga je gewoon geen leuke vlog hebben, aangezien ik alleen maar aan het schrijven ben of aan het inzingen ben. Ik twijfel. Dus, ach jongens, ik heb zoveel twijfels de laatste tijd. Maar goed, anders zien jullie mij morgen om 6 uur en anders de volgende dag weer om 6 uur. Dus jongens, ik zie jullie snel. Later.